With you this morning. En de groeten uit Kortrijk. And I bring greetings from the brothers and sisters in Kortrijk. Kan u verder doen? Okay. So our theme this morning is how do we share our faith? Het thema van vanmorgen is hoe kunnen we ons geloof delen met anderen. We all know that we should share our faith. We weten allemaal dat we zouden ons geloof moeten delen met anderen. But I think we all struggle with the how question. How do we do that in a situation? Ja, vaak worstelen we met de vraag hoe dat we kunnen ons geloof delen. When you hear the word evangelism, what comes to mind? Als u het woord evangelisatie hoort, wat komt er dan te binnen? Maybe door-to-door work? Misschien denk je dan aan van deur tot deur gaan. Gospel presentations? Of evangelisatie voorstellingen. Tracts? Of briefjes dat je uitdeelt. Events? Of gebeurtenissen dat je moet opzetten. I think most of us actually, if we're honest, feel a bit uncomfortable. En ik denk als we eerlijk zijn, de meeste van ons, dat we ons daar niet zo gemakkelijk bij voelen. Certainly in Belgium, where if you start doing those kind of things, people immediately think of Jehovah's Witnesses or... En zeker hier in België, waar mensen dan vaak denken aan Jehovah's getuigen of zo. And so quite often I think we conclude, well, I'm clearly not gifted as an evangelist. En ja, we kunnen daarbij vaak al besluit nemen dat we daarvoor niet in de wieg gelegd zijn. And we don't share our faith anymore because we don't think we have the gift of evangelist. En dan stoppen we met het evangelie te delen omdat we denken dat het niet onze gave is. Well, my goal this morning is to show you that you can do it and you can do it in a very natural, spontaneous way. Maar mijn bedoeling van vanmorgen is dat dit inderdaad wel mogelijk is en dat we dit kunnen doen op een heel natuurlijke manier. In the Psalms we come across this phrase quite often. In psalmen zien we vaak de volgende uitdrukking. I will declare the wonders of your mighty deeds. Ik zal de wonderen van uw machtige daden verkondigen. And the Bible is a book full of stories of God's wonderful mighty deeds. En inderdaad, de Bijbel is een boek waar vele wonderen verhaald worden van Gods grote daden. If you look at people's stories of how they came to faith, the Bible always, more or less always plays a role in that story. Als je dan kijkt hoe dat mensen tot geloof gekomen zijn, dan is in de meerderheid van de gevallen zijn mensen door het woord van God tot geloof gekomen. And we can see the Bible as really one long story. En eigenlijk is de Bijbel één lang verhaal. With 4 different parts. Met 4 verschillende delen. Creation. De schepping. The fall. Dan de zondeval. Redemption. De verlossing. And the consummation, restoration. En dan de voleinding, volbrenging van alles. Ja. So creation, God made everything from nothing and He made it good. It was good. Dus de schepping, God heeft alles doen ontstaan uit het niets en het was goed. The fall, people decide to go their own way instead of following God's way. De zondeval, waar dat de mens besloot zijn eigen weg te gaan in plaats van die van God. And the consequences are broken relationships between man and God, and broken relationships between people. En dan het gevolg daarvan, van die zondeval, van gebroken relaties tussen de mens en God en de mensen onderling. And then redemption, the story of how Jesus came to earth. Dan ten derde de verlossing, het verhaal waar dat Jezus op aarde verscheen. To restore that relationship between man and God and between people as well. Om die verhouding tussen de mens en God terug te herstellen, om het terug goed te maken en ook de verhouding tussen mensen onderling. And in the final chapter in this story is the story of restoration, when God will make all things new, a new heaven and a new earth. En dan het laatste hoofdstuk in de Bijbel, waar dat staat reeds dat God alles weer nieuw zal maken, waar dat alles weer hersteld zal zijn. The Bible is one long story. Dus de Bijbel is één lang verhaal.
And it's every person's story because we're all part of that story. En het is eigenlijk het verhaal van iedereen. We maken er allemaal deel van uit. But the problem is that few understand the story Maar ja, veel mensen begrijpen het verhaal niet. because nobody speaks the language of the Bible anymore. Omdat niemand nog de taal van de Bijbel spreekt. When you say sin, Als je dan zou zeggen zonde, what's that? wat is People dat? don't know Mensen, these words. Justification, righteousness, covenant. rechtvaardigheid, gerechtigheid, een verbond. Wat betekent dit voor de It's mensen? all Christian words, Christian language that people on the street do not use. Dat zijn allemaal christelijke woorden die de mensen op straat niet gebruiken. Okay, the next slide. What we're doing is like this man. We're fishing in a little puddle. Dus zoals die man op de foto, zijn als mensen die staan te vissen in een klein poeltje van water. Our evangelism is aimed at those who speak the Christian language. En zo evangeliseren we met als doelpubliek de mensen die we kennen rondom ons. And the only consequence is what we call transfer growth. Christians moving from one church to another. En zo zien we vaak dat christenen enkel veranderen van de ene kerk naar de andere. And the question is, the challenge for the church is how do we communicate God's story to those outside the Christian world? Dus is de vraag hoe dat we het verhaal van God, van Jezus, kunnen brengen naar de mensen toe buiten de kerk. How do we declare the mighty deeds of God in a way that is relevant and that people will understand? Hoe kunnen we de machtige daden van God toonbaar maken aan de mensen, zodat het duidelijk mag worden voor hen? Okay, I'm going to go through 3 steps. Ik ga daarvoor in 3 stappen te werk. So the first one is know your context. Dus ten eerste moeten we onze context kennen. Okay, before we can speak God's story in a way that speaks to people, we need to know their story. Voordat we Gods verhaal kunnen vertellen, moeten we eigenlijk eerst hun verhaal kennen. So our starting point needs to be their life situation. What is going on in their life? What are they struggling with? What are they dealing with? Dus we moeten eigenlijk altijd vertrekken van wat er gaande is in hun leven. Dus wat beleven de mensen, waar worstelen ze mee en zo. And I want to do a short exercise now. So I want you to think of someone. Dus ik wil even een oefening doen met jullie. En aan welke persoon denken jullie nu? Think of someone that you know reasonably well. So a neighbor or a colleague or a family member. Denk aan iemand die je redelijk goed kent, een buur of iemand van op het werk of zo. What are their dreams? What are their hopes? Wat zijn hun dromen? Wat zijn hun hopen? How do they find meaning in their life? Hoe vinden ze, What do they live for? hoe vinden ze betekenis in hun leven? Waarvoor leven ze? It could be hobbies. It could be that, every Saturday they're out cycling. Misschien is het een hobby voor hen. Gaan ze elke zaterdag fietsen? It could be that they want to earn enough money to be comfortable, to have a nice house. Misschien willen ze veel geld verdienen en een groot huis kunnen kopen. It could be that they live for their family, that they spend a lot of time visiting family or doing stuff as a family. Of misschien brengen ze veel tijd door met hun familie. Leven ze voor hun familieleden te bezoeken en zo. Now, while you've got that same person in mind, think what are their frustrations? En als je nog diezelfde persoon in gedachten houdt, denk dan aan de frustraties die ze mogelijk hebben. What difficulties do they face in life? Welke moeilijkheden gaan ze allemaal door in hun leven? In what ways are they confronted by the brokenness in our world, in our society? Op welke manier ervaren zij de gebrokenheid van deze wereld? It could be sickness. Misschien is het wel ziekte. It could be that they've lost their job. Misschien hebben ze hun werk verloren. It could be financial trouble. Misschien hebben ze financiële moeilijkheden. It could be broken relationships, that their marriage isn't good, or that they don't have contact with their children. Misschien zijn het gebroken relaties waar ze mee worstelen.
een huwelijk die uiteengevallen is of de kinderen die weglopen of zo. And the final question, how do they deal with those setbacks? En dan ten derde, hoe gaan ze daarmee om met die worstelingen in hun leven? What's their coping mechanism? Wat voor middelen hebben ze om daarmee om te gaan? It could be that they try to exert more control over their environment. Misschien willen ze meer invloed uitoefenen op hun omgeving. That they work harder. Of misschien gaan ze daardoor harder werken. It could be alcohol. Of That they withdraw and escape. misschien willen ze ontsnappen en grijpen naar de alcohol. It could be that they are withdrawing not just through alcohol, but they also withdraw from relationships. Of misschien willen ze geen relaties meer aangaan. Durven ze geen goede relaties meer opbouwen. It could be that they become extra religious. Of misschien worden ze overdreven religieus. The answers to those three questions is a short summary of their life situation. Dat is het antwoord op de 3 vragen waar mensen kunnen mee worstelen en zo. And we can generalize this by basically we're asking these 3 questions. Dus we kunnen dus die 3 vragen stellen. If we could go to. So, how the world should be. Hoe zou de wereld moeten zijn? So, what are my dreams? What are my hopes? What I think I need in order to be happy? Wat zijn mijn dromen? Welke hopen heb ik opdat ik in een perfecte wereld zou kunnen leven? And how the world really is, so the reality. En hoe is de wereld werkelijk? So my failings, my weaknesses, Mijn zwakheden, mijn falen, the brokenness in society, suffering. de gebrokenheid in de samenleving en het lijden. And the third question, how do I try to improve my world? En ten derde kunnen we ons de vraag stellen, hoe kan ik de wereld verbeteren? In other words, how do I make it conform to that first point of how the world should be? What am I doing in order to try and make my world, in order to try and make myself happy again? Dus wat doe ik eraan om de wereld, zoals in de vraag 1, opdat dit zou vervuld worden? I want to go through an example with you. Ik wil daarvoor een voorbeeld bekijken met jullie. Mohammed. We zien hier Mohammed. Mohammed dreams of starting his own business one day. Hij droomde ervan om op een dag zijn eigen zaak te hebben. He wants to earn his own money so that he can look after a family and never experience financial hardship ever again. Hij wil geld verdienen om op eigen benen te kunnen staan en dat hij geen financiële problemen meer zou moeten hebben. But the reality is that Mohammed speaks broken Dutch. Maar de realiteit is dat hij niet goed Nederlands spreekt. And he is struggling to finish his studies at the CVO. En ja, hij heeft moeite om zijn studies te beëindigen. He doesn't get on with his teacher. En hij schiet niet goed op met de leraar. And he feels misunderstood by others. En hij voelt zich misbegrepen door anderen. Without any education or any training, he doesn't get many opportunities for a job. Maar zonder deftige opleiding zal hij het moeilijk hebben om een deftige baan te vinden. And he becomes increasingly frustrated. En zo geraakt hij meer en meer gefrustreerd. And starts to see himself as a victim of a racist and unjust system. En zo begint hij te denken dat hij het slachtoffer is van een onrechtvaardig systeem in de maatschappij. How does he deal with these setbacks? Hoe gaat hij daar nu mee om met die tegenslagen? He withdraws from Belgian society. Hij trekt zich terug uit de Belgische maatschappij. Spends more time on the internet. En hij spendeert meer en meer tijd op het internet. Sometimes starts to drink. En dan soms begint hij te drinken. Also a bit of drugs. En hij neemt zelfs drugs. And he becomes more and more frustrated and more angry. En hij raakt meer en meer gefrustreerd en hij wordt boos. Angry at people in general. Hij is boos in het algemeen op mensen. Sadly, this story isn't so uncommon, especially amongst refugees. Jammer genoeg is dit verhaal niet zo ongewoon, speciaal onder de vluchtelingen. The question is, how does God's story speak into this person's life?
Maar de vraag is nu, hoe kan Gods verhaal spreken naar die mens toe? What could we as Christians say or do that would enable God's truth to shine into his situation? Wat kunnen wij zeggen of vooral doen, zodat Gods licht mag schijnen in het leven van die mens? Are there any ideas? Hebben jullie een Voel je idee vrij soms? om... Is er iets is? Wat zou jij zeggen? Feel free to present a proposition. What would you do? Hoe zou jij hem bemoedigen of helpen in How deze could you situatie? encourage this person? Je zou kunnen zeggen dat God van hem houdt Ja, en hem ook zal bijstaan in heel moeilijke tijden. ja. Dus je toont hem aan wie God is, dat God van hem houdt, wat hem zal bijstaan in moeilijke periodes. Ja, heel goed. Is er nog iets? Maybe first build a friendly relationship, to know him better, and then finally tell him that there is a God who loves him and can help him. Yeah, so build the relationship, get to know him as a friend, spend time with him, especially if he is withdrawing. It's good to do that, yeah. So the second step De tweede stap dus, then is to look for points of connection between God's story and their story. is om te kijken naar overeenkomsten tussen die man zijn verhaal en Gods verhaal. Because God's story, which we read in the Bible, also has an answer to those three fundamental questions that we saw earlier. Want in de Bijbel is Gods verhaal ook een antwoord op die drie vragen die we gesteld hebben. So the first question was how the world should be. Hoe moet de wereld zijn, idealiter? Well, in the Bible we read that man finds his purpose in God alone. En in de Bijbel lezen we dat de mens slechts tot zijn doel komt in God alleen. And he finds peace when he is in good relationship with others. En hij vindt vrede als hij in goede relatie is met anderen. And the second question was, but how is the world in reality? En de tweede vraag, hoe dat de wereld in de realiteit is. The Bible's answer is that man has broken his relationship with God and therefore all his relationships are under stress. En ja, de Bijbel zegt dat er een gebroken relatie is met God en dat we allemaal leven onder stress. This is what the Bible calls sin. Dat is wat de Bijbel zonde noemt. And then the answer to the third question, which is how can we improve our world? En dan het antwoord op de derde vraag, hoe dat we de wereld kunnen verbeteren. Well, we find the answer in Christ. We vinden daar het antwoord in Christus. In Jesus, God has rescued man and is restoring man's position by renewing those broken relationships. In God is er herstel en herstelt God de gebroken relaties. And the challenge then of what we call contextualization, so speaking God's story into a person's story, is to bridge those two stories. En dus we moeten deze twee verhalen kunnen aan elkaar koppelen. We need to look for points of connection between the two stories. We moeten punten van overeenkomst vinden. What are the similarities? What are the differences? Wat zijn de gelijkheden en wat zijn de verschillen? Where do they intersect? Where do they overlap? Waar komen de verhalen overeen met elkaar? So let's apply this then to Muhammad's story. Dus laten we ons verder kijken in het verhaal van Mohammed. Ultimately, Muhammad can only find fulfillment in God. Dus uiteindelijk kan Mohammed enkel vrede vinden in God. Not in money, Niet in because geld, that's what he said he was looking for. want hij was op zoek om geld te verdienen. Not even in stability, Ook niet in stabiliteit. which is something that people coming from a very unstable, traumatic background are definitely looking for. Want ja, die mensen komen vaak uit een onstabiele, traumatische achtergrond. We also can say that work is a gift from God. Maar ook kunnen we zeggen dat werk, dat iets is dat God ons gegeven heeft. And so it is good for him to persevere in his studies, to work hard. Dus het is goed voor hem om hard te werken en zijn studies te volbrengen. He will find fulfillment in doing that. Want daarin zal hij voldoening vinden. We can also say to Muhammad,
We kunnen verder zeggen dat Mohammed, that the world is not always fair. dat de wereld niet altijd eerlijk is. It is wrong, definitely wrong, but Muhammad will face discrimination. Het is verkeerd, maar uiteindelijk zal er discriminatie plaatsvinden in de maatschappij. Because of his religion or his skin color. Misschien door de kleur van zijn huid of zijn godsdienst. The Bible is clear, the world is a broken place. De Bijbel is duidelijk dat de wereld een gebroken plaats is. And the West is not heaven on earth. It's also broken. En ook het Westen hier is geen hemel op aarde, het is een gebroken wereld. I want to say this does not excuse injustice. Dus we willen geen onrechtvaardigheid vergoelijken. The church should always stand up against injustice and discrimination. De kerk heeft altijd opgestaan tegen onrechtvaardigheid. But we validate his feelings, we share them, we say, yeah, we understand your feelings of injustice. Maar we dienen zijn gevoelens te begrijpen, we dienen mee te leven met hem. But we help him to look beyond that experience. Maar we moeten hem helpen kijken verder dan die situatie. So he doesn't get stuck in a victim mindset. Zodat hij niet blijft vaststeken in die gedachtenhang van slachtoffer. And the final question is then, what does the gospel offer to Muhammad? Dus de uiteindelijke vraag is, wat heeft het evangelie te bieden aan Mohammed? And as was said, the challenge to Muhammad is to trust in God as a loving father. Dus de uitdaging is dat Mohammed uiteindelijk zou zijn vertrouwen stellen in God. To trust that God will look after him despite the opposition. En om erin te vertrouwen dat God voor hem zal zorgen, wat de omstandigheden ook mogen zijn. Currently his coping mechanism is withdrawal. He doesn't want to have contact with Belgian society. Dus nu op dit moment wil hij zich terugtrekken uit de maatschappij omdat hij er niet mee kan omgaan. But we want to give him hope by telling and help him to regain control. Maar we willen hem hoop geven en zorgen dat hij terug de controle heeft over zijn By leven. telling him that with God he can accomplish certain things in his life. Door hem te vertellen dat God hem kan helpen om bepaalde dingen te verwezenlijken. If he entrusts those dreams and surrenders them to God. Als hij die dromen maar toevertrouwt aan God. So what are we doing here really? We're giving pastoral care to Muhammad. Dus eigenlijk geven we hem een soort pastorale zorg. He is a person who is broken, who is lost, and we are giving pastoral care as a Dus Christian. hij is een gebroken en verloren persoon en we brengen hem dus pastorale zorg toe. At the start of Jesus' ministry, he described his own ministry like this. Bij het begin van de bediening van Jezus heeft hij zijn eigen bediening als volgt beschreven. The Spirit of the Lord is upon me, De geest van God is op mij, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. want hij heeft mij gezalfd om het goede nieuws te brengen aan de armen. He has sent me to proclaim freedom for the captives Hij heeft mij uitgestuurd om vrijheid te brengen aan gevangenen and recovery of sight to the blind, en om terug het zicht te geven aan degenen die blind zijn to set the oppressed free, en om de onderdrukten vrij te and maken. to proclaim the year of the Lord's favor. En om het jaar van Gods favor mede te delen. Yeah. Gunst. So we are helping people to see their story as something bigger, as part of something bigger. Dus we helpen de mensen om in te zien dat zij deel maken van een groter verhaal. They are part of God's bigger rescue story, redemption story. Dus ze maken deel uit van Gods grote reddingsplan. We proclaim what God has done in Christ, Dus we delen mede wat God gedaan heeft in Christus. and we help them to understand what the impact is for their life. En we helpen hem om te begrijpen wat voor invloed dit kan hebben op hun leven. It's the same as discipleship, Het is hetzelfde als discipelschap. teaching people to walk with Jesus. Mensen te leren te wandelen met Jezus. And we do this with everyone. And Jesus said, go and make disciples. En zo kunnen we dit doen met iedereen, want hij zei, ga uit en maak discipelen van alle mensen. So the second step then is to look for points of connection. Dus zo kunnen we kijken naar
punten waar we gemeenschap hebben. And the final one is to share our own story. En ten laatste kunnen we ook ons eigen verhaal delen. Now, I don't mean just your own testimony. Ik bedoel niet enkel ons eigen getuigenis. You can definitely give that as well. We kunnen die natuurlijk ook delen. But how you, as a follower of Jesus, are dealing with the same issues. Maar hoe dat wij als volgers van Jezus dezelfde moeilijkheden doormaken. We as Christians are confronted with the same reality as everybody else. Want wij staan in dezelfde realiteit als iedereen rondom. A broken world where there is suffering, where there is pain, where there are setbacks. Een gebroken wereld waarin we leven, waar dat er moeilijkheden zijn, lijden en zo verder. Just like Muhammad, we also feel frustrations, and our dreams also sometimes are broken. Zo, net als Mohammed ervaren we ook moeilijkheden en worstelen met zaken. But it's very important to be able to show that we as followers of Jesus, we deal with it differently. Maar we kunnen delen met die persoon dat wij als christenen anders daarmee kunnen omgaan. We can tell a different story. We kunnen een ander verhaal We can vertellen show a different way. en een andere manier van aanpak tonen. Instead of the usual coping mechanisms that you see in the world, In plaats van de middelen die de wereld vaak gebruikt, medication perhaps, misschien medicamenten, withdrawal, control, money. controle uitoefenen of zich terugtrekken, geld. If we can show people that we seem to have a supernatural way of dealing with things. Als we kunnen tonen aan mensen dat wij een bovennatuurlijke manier hebben om de zaken aan te pakken. That is only possible through the power of the Holy Spirit which is working in us. En dat is enkel mogelijk doordat de Heilige Geest in ons werkt. Then we are being a witness. En zo worden wij een getuige. So we show forgiveness instead of revenge. Wij tonen dus vergiffenis in plaats van wraak. We show love instead of hate. We tonen liefde in plaats van haat. We talk it through when there are differences instead of ignoring and withdrawing. En we praten zaken door met mensen in plaats van ons terug te trekken en ons af te zonderen. We surrender to God instead of trying desperately to hold on to control. We geven ons over aan God in plaats van zelf de controle te willen overnemen. Ultimately, this is the way of life, the way that leads to life instead of the way that leads to death. En uiteindelijk is dit de weg die leidt naar het leven in plaats van naar de dood. We are to be living examples of how God's power can transform ordinary people Dus wij moeten levende getuigen zijn van hoe dat God gewone mensen kan veranderen. to respond in extraordinary ways. En om ons zo te veranderen op een buitengewone manier. To the same brokenness, to the same pain, to the same situations. In dezelfde gebrokenheid, dezelfde situaties. Remember the narrow way versus the broad way? Denk aan wat in de schrift staat als de smalle weg tegenover de brede weg. The narrow way is the way of discipleship. De smalle weg is die van discipelschap. It is the way that Jesus wants us to deal with things. Het is de weg waarop dat wij moeten omgaan met de dingen zoals Jezus geleerd It's heeft. the way that leads to life. Het is de weg die leidt naar het leven. And if we can share from our own experience Als wij zo kunnen delen vanuit onze eigen ervaring, how we are walking that narrow way, hoe dat with wij Jesus, die smalle weg met Jezus bewandelen, we can encourage others to get onto the same narrow way. kunnen we anderen bemoedigen om ook op die smalle weg te gaan. And the great thing is we all have stories En het goede is nu dat we allemaal verhalen te because vertellen we're all hebben. human. Want wij zijn allen mens. So we can't say, I'm sorry, I'm not an evangelist. Dus wij kunnen niet zeggen, sorry, ik ben geen evangelist. There's no excuse Er is geen because excuus. God is at work in all of us. Want God is in ons aan het werk, ieder van ons. And we can all give an account for the hope that we have. En wij kunnen allemaal rekening geven van de hoop die wij hebben. So the final slide. So here you have the three steps to share our faith in a natural
spontaneous way. Dus hier zien we de 3 stappen hoe dat we op een natuurlijke manier het goede nieuws kunnen brengen. First, listen. Ten eerste, luister. Take time to hear what they're saying, to listen to their story. Neem de tijd om te luisteren wat mensen te vertellen hebben. Luister naar hun verhalen. Their context is our starting point. Want hun context is waar dat wij kunnen starten. Not from a cold and distant gospel presentation where we just say, here's the gospel, deal with it. Niet vanuit een koude en kille evangelisatie, presentatie, dat we de mensen op de neus drukken en verder zoek het maar uit. Then watch, discern. En dan kijk, onderscheid. Pray that God will reveal to you how their story interacts with His story in the Bible. Bid dan tot God dat Hij je mag duidelijk maken hoe dat zijn verhaal, het Gods verhaal, hen duidelijk kan worden. How does God's truth shine into their situation? Hoe kan Gods waarheid in hun leven schijnen? And finally, speak. En ten derde, spreek. Share how God's own story has impacted your life and changed your life. Deel met hen hoe dat Gods verhaal invloed gegeven heeft op jouw leven. And how you have been able to deal with the same pain, the same brokenness, but in a very different way. En hoe dat jij hebt kunnen omgaan in diezelfde gebroken wereld door God op een andere manier. Let's pray together. Laten we samen nog bidden. Hemelse Vader, dank u wel dat u ons geroepen hebt om getuigenissen te zijn van wie u bent. Yes, Father God, thank you that you have called us to be a witness of what you do in our lives. Heer, en u hebt inderdaad wonderbaarlijke dingen gedaan in de geschiedenis en ook in ons eigen leven. And yes, Lord, indeed, you have done wonderful things in the past and indeed in our lives as well. Heer, geef ons een bewogenheid voor de verloren. Give us, Lord, a compassion for the lost people. Geef ons wijsheid dat we mogen vertellen vanuit uw woord wat hen echt aanspreekt. Yes, Lord, give us wisdom, Lord, that we can speak and that we can share from your word what is appealing to people. Geef ons inzicht in wat ze echt mee worstelen. Give us insight, Lord, what people are wrestling with. Zodat we kunnen uw waarheden spreken tot hen. So that your truth may speak to them. Heer, geef ons ook de moed om ons mond open te doen als het nodig is. And give us the courage, Lord, to open our mouths to speak to them. Dank u, Heer, dat u dit alles bewaart in ons door uw Heilige Geest. So, Lord, thank you that you accomplish this in our lives. In Jezus' naam. In Jesus' name, Amen.